Het is vooral belangrijk in deze tijd dat elke een digitaal is. Elke een die zit op zijn WhatsApp, zijn Twitter en zijn Facebook en wat nog meer. Om het Fries digitaal zichtbaar te maken. Als je het verneemt, alle keer als je met die digitale media aan de gang bent en die eigen taal stiert er net bij, dan is dat net goed voor de taal. Het jouw de taalstatus als er wel te zien is online, als het een walbroek kerst. Wat ben je nou aan het optikken? Het is net zo makkelijk om een goede oorzetting te maken. En dan maakt het dus een foutje. Wat maakt het ervan? It's not so easy to be a good translation too. En dat zoeken wij de matten? It's not so easy to make a good translation en dit zit er net bij. Dus flateleers is net? Nee, absoluut niet. We willen het Fries in Google Translate daarvoor. En dat hebben we nou ook dienen, omdat we willen dat alle informatie en alle informatie over de hele wereld beschikbaar is voor Elsen en ik. En dus ook in elke taal? In elke taal, ja. En we hebben al meer dan 100 talen afgevoegd. En daardoor kan meer dan 99% van de wereldbevolking mogelijk communiceren. Vanzelfs heeft op Facebook en dat soort dingen ik reacties van in de trant van waar heb dat nou voor nodig? Maar die ben ik altijd. Maar er weer ook reacties van goh, hoe is het mogelijk dat dit er nou net weer? Want het Fries is op het laatst een officiële taal in Nederland. Het is de tweede Rijkstaal. Hoe kan het nou dat Fries nota nog heel tijd net op Google Translate zit? Nou, die mensen die gaan blij wezen, want nu zit het erop.